Op deze dik bij Marm binnen giele plakken in het gers al te sjen. Op dit stuit werd het gers van de Zeedik al net meer meent om de verdroeging tjin te gaan. Nevens de versissings bloot die droegte voor eerst, dus had het wetenschap de situatie goed in de gaten. Wij ben ik gewoon een chef van vinger aan de pols aan het houden eigenlijk. Hè. Dus op het 150 mm delstachterkwaad, dan geven we echt puntsgewicht en hoe ziet het maar de dieken. Net alleen de primaire keringen langs de Zeedik, maar ook alle regionale keringen in de provincie zelf. De droegtesabotage in het hier is uitzonderlijk. Mogelijk ben we op weg naar een record. Ja, het is wel extreem droeg. Als we het vergelijken met 2018 bij Gelieksten, hier hebben we een kwart van 60 mm. Nou is dat al op rond 90 mm. Ja, en we komen toch ook wel in de buurt van de simmer van 1976, toen er ik een heel grut te kwart weer. Maar als het trok is een van de volgende maatregels dat de skiep van de dik houden matten. Een skiep, als het heel droog is, dan kan je schade veroorzaken onder het dik, onder het gasmatten. En ja, dan hebben we een verzwakking van het dik. Het kan liets wijzen, het kan grut wijzen, maar het mag gewoon net. We willen het ook net. We hebben de veiligheid van die mensen in Friesland veilig te stellen. Ja, en als dat zo vier is, dan moet de skiep van het dik nou. Voor eerst komt er elke dag nog geen verbod op de beruining van het land. Het wetterpeil in Friesland is verhegen, maar wetter uit de IJsselmar. Doordat we zo anticiperen, dus hoger opzetten, zeg maar, dat doet Rijkswaterstaat, hebben wij ook extra voorraad voor in de Friese boezems. En kunnen wij het op dit moment heel goed aanvullen. Natuurlijk, als die droogte heel lang gaat aanhouden, zullen wij ook merken dat we problemen gaan krijgen. En dat is wel wat we de laatste tijd zien gebeuren. Dit is alweer de 5e periode achter elkaar dat we een lange droge periode hebben. En dat is toch wel het gevolg van die klimaatveranderingen. En daar zullen we op moeten anticiperen. Als de droogte lang onbloot, komen er elke dag meer maatregels. En voor eerst liep het er nog geen ruimwetter rond te komen. Nou, ik kan zeggen dat de komende 4-6 dagen zeker nog geen rijnwetter in de verwachting zit. Pas orenweken, heel wijs orenweken, dan liep het er een zuidwestelijke stroming op gang te komen. Ja, en dan worden we wel vatbaarder voor de elslag. Ja. Dus voorlopig blijven we in de droogte zitten. Voorlopig bloedt het echt nog wel droeg. Ja, en zinnen waar.